Ik zou zo graag willen dat de belevingswereld, die immers veel groter is dan de wereld van de school, dat die de school in zou komen en dat de school de wereld inkomt. Wat mij echt gelukkig zou maken is dat leerlingen ervaringen opdoen die het verschil maken. Dat ze geraakt worden door iets. Dat ze in contact komen met iets waarvan ze niet wisten dat het er was. Iets wat ze stimuleert om mee verder te gaan. Reproduceren heel veel, maar zo weinig sluit het vaak aan op hun eigen belevingswereld. En dus in de werkpraktijk mogen kijken en zelfs mogen meedoen, dat levert heel veel basale kennis op en ervaringen. Dingen die je niet kunt halen uit een boek. Dus die muren van schoolgebouwen, die maken dat leerlingen het leeuwendeel van hun jonge leven in school doorbrengen, zijn eigenlijk heel onhandige muren, omdat die wat mij betreft ook hun belevingswereld vervormen. Je moet er dus ook eerder uit, zodat je echt kan voelen en kan proeven hoe het is in een, in dit geval in de wereld van de kunsten, maar dat zou ook in maakt niet uit in welke wereld kunnen zijn.